Maar nog kook Priscilla. Hoe niet zo gewarrig kleedje. Hoe kan dat papa en mami zijn doek? Hallo, kom vallen bij die Valentijns. Wat eet ons vandaag? Wat is op de menu? Pap en boors. Met lekker chocolade en baby. Kom kijk nou eens dat ik nog niet was en ik gooi niet tomaten in. Ik leg niet tomaten in. Daddy did ask. Hey? Daddy did ask. What did Ja, you je ask? dan maak een lekker tomato chat. Nou, die wat ik chocolade ingooi. Ik ga niet tomaten ingooien. Kom follow along en zie hoe maak ik nou al lekker pap en wortels voor jullie Valentijnen vanavond. Kijk in de stoof, blij bakkelen. Is die daar niet? Is zo. Is zo. Daar zijn. Oké. Zo. Moet ik nog voor die mensen een geheim meekleen? Mijn geheim van die hele zaak is die. Mijn hele secret is die. Ik krijg altijd iemand om dit te maken. Ik maak ik gravy. Maar die, I cannot. I don't even know how to start. Is er instructions op je pakje? Ik weet Ik weet die. Die maakt iemand anders van mij. But you usually made us mealy meal porridge. I can make a normal mealie porridge for breakfast. Okay. But never in my life heb ik een krummelpap gemaakt of een poetoepap of een stevige pap. Okay. There's always a first time. Talk us through your process. Vandaag heb ik nog lust voor mielemeel, voor stevige pap. And there's nobody En die doing ene it. dat het maken is hier niet. So ik ga 2 kopjes meel ingooien. Hè. Ik ga het mengen zoals ik het maak met normal pap. Als we de normal pap maken. Wat ik weet nog van normal pap, je gooi je warm water in. En een halve pot. Een halve pot warm water. Boiling water. En gooi. Daar is mijn halve pot warm water. Met normal breakfast pap. En dan meng je nog papjes aan met koude water. Met cold water. Pan die penungnya moet gewoon te maken. We nog die zout in die water. Hoe die zout is genoeg. Dan maar sfeer zien. Daar heb ik het nog klaar gemaakt. En ik nog een kook water. Hoeveel water heeft mami Ik ingegooid? heb 2 kopjes meel gegooid. En about hoeveel is die? About a kopje. Ja, water. Het is nou als ons lijf moet floppen. Nou gooi je het nog in je koud water in. En ik begin bij die pap hoor. Vriend Kees zei vlog, ga ik iets anders maken. Versappen. Voor sappen. Oké, cool. Ik wil ook nog niet branden. Karena pap brandt payah sier. Rapat Priscilla. Kijk eens. Ik begin al te raken. Zo nou, wat ik ga doen, ik ga het toemaken en het op een stadige plaats zetten. Ik ga hem stadig zetten op 5. Laat het maar nog zo lang koken, hè? En dan ga ik aan met die andere. Ons gaan weer kom een loer, wat gaan in die potten aan? Kijk eens zo, hij raakt het. Zoals ik een lekker je gezels, né? En zien hoe ver komt ons. Daar is mij. Ik heb nog kook Priscilla. Hoe niet zo gewarrig kleedje. Hoe kan dat papa en mami zijn doek? Ik ben na die drama met die papa over de show geschieten. Ga ik die voors eerst bereiden. Lekker met voors is bereiden. You look a bit flustered. Wow, You okay? Hoe kom je altijd ik leek plastic of ik leek tegen elkaar? Hoe kom ik het Nee, met altijd. No, like, the pap traumatized you. Ja, ik kan het weer maken.
Hij ander met mijn pap maakt moet maar aankomen. Ik ken niet van pap niet. En pap ken niet van mij niet. But ons try everything in this house. Je weet ons is dan niet, ik kan niet, ik moet niet kan. So nou ga ik mijn places afsnijden en het een stukken snijden. Okay. Die forces. Oké, hier komt nog weer een spatsel aan. Ik moet takken duif. Waarom niet? Draai nog eerst die portie. Jadi mau netis pagi sone jom. Yo bisa. Bisa. Ini ayah nấu trứng. Anh ấy đã tôi ayah ăn khui 2 onions and so far close of garlic. That's all. And you also use garlic. You can use whatever. Met kos ne. You make food. You can put anything in your food. Zolang je het gaan eten en je maag je gaan volmaken. En die gaar is, ja, je moet gaar wees. Kook hem lekker op, spice hem lekker op met je eigen spices. And then it's your food, then you can eat. Ons draai nou om. Ons draai zo voor stukken nou om. En met die moet je een lang gravy maken. Een long tom gravy. Voor die pap. Ik wonder waar gaan met die pap aan. Kom maar gaan kijken. Oké, die eieren zo klaar gechopt. Ik krijg mijn garlic. Gaan die worst uithalen. Gaan ik die gravy beginnen. Voor hierdie dish met pap moet je paie gravy. Ons gaan die worst nog uithalen. Kies maar die plaat af van die folie nog zo oor mekaar loer. Daar gaan het in een pak. Ons gaan het weer terugzetten als ons klaar die eieren en voetjes nog bereiden. En dan verchop de eieren in elkaar. Met die point waar je nog al zo'n goedjes kan ingooien, joh. Dat zijn mensen. Dat is het groeien. Is hij niet gesneden? Ja. It's not. Het is gesneden, Trisselie. Ja, ik mis het curry in. Ik weet niet wat gaan hier aan niet. Hoe kan ik nog niet in die eigen gesneden? Dat gelijk is die gesneden. But anyway, daar gooi ik nog mee goedjes en ik heb die plaat afgezet. Van dit te warm geraakt. Laat het nog gezels met elkaar in die boerenboorse olietjes. Hier is het lekker, hè? Papa komt lekker, hè? Hey! Hi, Sisi! Ja, kwas! Hi, ja, kwas! Jom, kijk. Hier rijdt hij. Hij is weg nou, ja. Hij is weg. Heerlijk al. Hij is weg. We're so worried. Meer papje ik maak. Stevig papje ik maak. Oeh, dan gaan we het enige tijd eerder aan doen. Ja. Los, nee, dat is nonsens dat je dat. Maar ik geef me je masala mixture. You forgot your signature ingredient. Ik ga nou. Hoe jullie lijkt chanten, kan ik zeggen, pak laat ik je klaar praten en dan kom jullie in met jullie. Ik vergeet niks, hoe kan ik vergeten? Zo, vandaag had ik nog mijn signature ingredient gechanged naar Italian herb toe. Ik heb nog niet mijn Thai genomen. Ik heb nog een Italian herb. En ik gooi nu zomaar een matige maat in. Zomaar bij je. Nog een beetje van geluk. Ja. Die zout gaan er maar aan gaan tussen aan die pot roer die koos. Voorzet moet er je zout in.
Die goed het ook maar zo bietjes van de zout in. Zo, ons gooi het maar zien op, zoals ons aan gaan. Hoe proef die zout? Dan gooi ik er over. Chocolade. Het chocolade, dat is... Oeh, je hebt ook dit spicy gegooid. Oeh, het gaat sterk wees. Het gaat strong wees. Which one do you usually take? Mild. Ons gaan nou die worst terugzetten, dat je kan merrie samen die... Samen met die chocolade mixje. Alle twee moet nog lekker trouw. En dan gaan we nog later die pijpin ingooien. En nog die pijpin ingooien. Die eieren is lekker. That looks delicious. Very nice. Het lijkt baie lekker. En dan die pijpin ingooien. And it's such a low effort dish. You don't have to do much chopping and stuff. Ja. Het is nog een gauw dish. Especially when you're coming out of work. Ja, dan kan je soep. Nou, met die ook niet, is nog na people says maar those everybody's the taste buds is nog hetzelfde, niet? So, en nou, op het moment zal nog net die pijpin vat en die chakalaka, en een beetje olie, net zo vrij met die worst. Dat is ook niet nodig om ei in te gooien. Je vat niet uit twee plekken. Well, you don't even need the bacon if you don't have You the don't bacon. need to, ja, je kan net die worst vrij, daar gooi je je chakalaka in, daar ga je aan je gravy. Okay, so we're coming back with the taste test? Yes, we coming back with the taste test, yes. Okay. Hij moet nog verder summereren, laat die pijpjes ook nog zo lekker in die curry in gaan. Okay. Maar het lijkt heerlijk. Het ruikt heerlijk. Now is the moment of truth. Is ik een papvrouw of is ik een papvrouw? Yeah, it's safe. Okay, guys. Everybody's nervous. Gewoonlijk sê jy moet ons taste test daar. Anyway, but guys, ek is nog die expert taster as dit kom by pap nie. Ik weet dat je wat ik kon praten. So, ek gaan hom nou eers so proe sonder die Neat, kruid. neat. Ja. Texture is reg. Die salt content is reg. Kry hom in pap. Ja, toe mevrou. Nee, als mijn man zegt recht, dan is hij dood recht. Als jullie nog die video gelijk hebt, kom weer terug volgende week. En moet nog niet vergeten, klik like en subscribe.